Men moet altijd dronken zijn. Zo is het. Dat is het enige waar het om gaat, om niet de vreselijke last van de tijd te voelen die uw schouders breekt en u buigt naar de aarde, moet u aan één stuk dronken zijn. Maar hoe? Van wijn, poëzie, hashish of deugd, het staat u vrij. Maar dronken moet u zijn. En als u dan soms wakker wordt op de treden van het paleis, op het groene gras bij een sloot in de sombere eenzaamheid van uw kamer, en u merkt dat uw roes al verminderd of verdwenen is, vraag dan aan de wind, aan de zee, aan de sterren, aan de vogels, aan de tijd, aan alles wat voorbij gaat, aan alles wat zucht, aan alles wat beweegt, aan alles wat zingt, aan alles wat spreekt. Vraag dan hoe laat het is. En de wind, de zee, de sterren, de tijd, de vogels zullen u antwoorden: het is tijd om dronken te worden. Als u geen slaaf wilt zijn, gekweld door de tijd, wees dan dronken zonder ophouden van wijn, poëzie, hashish of deugd. Het staat u vrij. Jesse Laporte! Ja, het werk wat jullie verdoen, prachtig. Het is sowieso prachtig, maar ik heb ook het gevoel dat jij...